They don't see it, Monty. Famous at dan, but by a funny means at times. Maar ik kan van de wijs dat ik kan zal je lachen tegen. No, maar wat je uit te zeggen, praat van mij, je gaat niet dating. En al die mensen daar bij jou, laat voel je wokkie uiting. Sommige keer kom het zo dat mensen jou verlijken. En dan besef hulle dat dat is een verkeerde tijd. Want ik kan geen niet op je, hij is niet eens een optie niet. En als ik move, dan weet ik zomaar die is mijn tijd. Ik get alleen gemove, ik get niet weer teruggekeken. Want dat is die bijen wat een man nog kan appreciëren. Ik dank je Lord voor mijn moeder wat nog mij niet staan. En als ik denk aan die wat zwak geven mij oorlijk aan. Ik weet niet wat dan gaat bij mensen wat beginnen hype. Maar tijd is ik voor mezelf, ik doe ze eerst te krijgen. Gebruik niet dragsie, en dat je kom in mensen hype. Ik wil niet praten, ik breng het in mijn wassen uit. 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 Ik breng het in mijn wassen uit.